Welkom bij Vera D, schouders en borstkas. Kom in geknielde houding. Strek de armen voorwaarts en open de armen zijwaarts en naar achteren. Goed strekken. Naar voren. Maak een lichte ronde bovenrug, nek gebogen. Armen openen en naar achteren, schouderbladen bijeen. De ribben openen. Schouderbladen bijeen. Naar voren. Open de armen iets verder omhoog en strek verder. Naar voren. Lichte ronding van de bovenrug. Nek gebogen. Breng de armen omhoog en we strekken nog iets verder naar achteren. Goed de armen naar achter duwen. Goed duwen. Laat los. We gaan de schouders en de polsen strekken. Ik draai mijn rug naar het scherm toe. Breng de handen in een omgekeerde bidhouding op de rug. Ellebogen zijwaarts en de vingers naar beneden gericht. En rekken van de schouders. Laat los, schouderrol naar achteren. Breng de handpalmen bijeen, vingers naar beneden. Polsen zo hoog mogelijk. Rekken van de polsen. Laat los, we herhalen de oefening. Handpalmen op de rug zo hoog mogelijk. Rekken van de schouders en openen van de borst. Laat los, schouderrol. Verder strekken van de ribbenkast. Kindhouding met een schouderstretch. Zit vlak op de hielen. Handen op de rug tegen elkaar. Niet ineengestrengeld, maar diagonaal tegen elkaar, rechterhand onder de linkerhand, duimen over elkaar gekruist. Buig vanuit de heupen naar voren,
voorhoofd op de vloer. Strek de armen omhoog, recht naar boven, lange strekking. Blijf rustig doorademen, rekken van de schouders en openen van de borstkas. Laat los. Kom langzaam omhoog. Schouderrol naar achteren, naar voren. We herhalen de oefening. Handpalmen bijeen. Nu rechterhand boven de linkerhand. Buig voorover. Voorhoofd op de vloer, strek de armen omhoog, recht naar boven, blijf rustig doorademen, rekken van de schouders en openen van de borstkas. Laat los. Kom langzaam op. Schouderrol naar achteren. Naar voren. Handpalmen bijeen. Buig voorover. Strek de armen naar voren. We blijven nog enkele tellen in deze houding. Laat los, rol langzaam omhoog, we gaan naar de volgende strekking, kom in kindhouding, armen langs het lichaam. Ontspan. Kom op de vier steunpunten, handen en knieën. Breng het voorhoofd op de vloer. Heupen blijven over de knieën. Strek de armen voor je uit en duw de rechterschouder naar onderen. Niet de linkerschouder, alleen de rechterschouder naar beneden duwen. Laat de rechterschouder los en duw de linkerschouder naar de vloer toe. Kijk even naar het scherm. Duw de linkerschouder naar onderen. Naar de vloer toe. Focus op de linkerschouder.
Laat los. Wissel van kant. Focus op de rechterschouder. Duw de schouder naar de vloer. Heupen omhoog. Recht over de knieën. Een variant van de gestrekte kat. Concentratie op de rechterschouder. Duw deze verder naar onderen, zodat de borst bijna de vloer raakt. Wissel van kant. Duw de linkerschouder naar de vloer. Een neerwaartse beweging van de schouder. Strek de schouder, de ribben, de heupen, de rug en de armen. In- en uitademen. Blijven doorademen. Wissel. Duw de rechterschouder naar de vloer. Neerwaartse beweging van de schouder. Laat los. Duw de linkerschouder omlaag. Focus op de linkerschouder. Strek de buikspieren en maak de schouders los. Naar het midden en duw nu beide schouders omlaag. Voorhoofd op de vloer. De gestrekte kat. Verder strekken voor gevorderden. Kijk voor je uit, zodat de ribben op de vloer rusten. Maak een neerwaartse beweging van de ribben en de schouders. Laat los. Schuif je lichaam naar voren. Rust op je onderarmen. Heupen op de vloer. Even rusten. Kruin omhoog duwen. Borst vooruit. Kijk voor je uit. Breng de handen onder de schouders en rek je verder op. De cobra. Schouders naar achteren en naar onderen duwen. Rol de schouders naar achteren en omlaag. Lange strekking. Kijk naar boven. Laat los en kom in kindhouding. Ontspannen. Rustig blijven doorademen. En tot de volgende. Dag.